Het is echt wel heel stressig. Hè? Het is, je hebt een hele verantwoordelijkheid. Want je wil wel een goede kwaliteit leveren hè, aan het dorp. Hè? Het moet wel goed gaan. Klaas van der Veer bakt al 24 jaar oliekoeken voor het dorp Sumar. Zijn dochter en zoon helpen mij, want alle handen zijn neder om de goed 4000 oliekoeken op tier te bakken. Ik ben begonnen vroeger met mijn broer. En de eerste zoon hier hebben we met z'n beiden bakt. En nou ja, die is toen overleden. En mijn band die had het weer van hem overgenomen. Dat is dan mooi dat het toch weer teruggaat bij de Van der Veers, zeg maar zeggen. Het gaat er echt bij Artisdij, dat we maar een oliebal bakken. Met mijn heid en mijn broer, maar ook met de mensen van de muziekvereniging. Ik ga altijd eerst mij helpen met de olieballen zelf. Op tafel lezen, uit elkaar lezen en dan verpakken. Maar langzamerhand ben ik wel met die mengmachine kan. En elke keer wel mijn heid en mijn zus erbij vanzelf. Ja. Hoe doen ze het? Ja, hartstikke goed. Ik hoop dat ik mij hier op 2 jaar loslaten kan en dan kan ze er maar redden. Al die jaren mij waar bakken smieten soort verhalen op. Mijn broer dan, die in het begin mij die weer wel eens wat droeg en dan voelde wel eens een stukje karton in een deeg. En dan kwam ik dat letter wat zien, dan zei ik tegen hem, Tama jongen, denk erom. Ah jongen, hij zei het hindernis jongen, het zeker de kon wel, zei hij dan. De uitspraak die houden er altijd wel over in. Weet je ook wat de meesten die de olieballen keepje, wat ze ervan vinden dat je hem dit zat te gerren doggen? Nou, de meesten zijn heel erg enthousiast. Dat hebben we wel merken in het jaar dat er corona heerste. Toen konden we geen olieballen bakken. Toen hebben we toch op een andere manier geprobeerd om toch de meesten in zomaar olieballen te bezwaren. En dat hier erop zijn ze, bak je hem bij zelf, want die vind je hem zelf bij volle lekkerder dan wat we toen kregen. De opbrengst van de oliekoeken gaat naar fanfareorkest De Lofstem.